Wien. Mensen, daar zijn we. Oh. Kalka Wunderland. In Duitsland zijn wij ineens, Tony. Ja. Heeft het verzonnen om hier naartoe te gaan? Ik? Ja. Alternatiefje? Ja. Ja, we wilden eerst naar Movie Park Germany, mensen, voor de Halloween. Maar dat kwam nogal in de papieren te lopen, om heel eerlijk te zijn. Dus wij dachten... Laten we een dagje Chernobyl doen. Kalka Wunderland is gebouwd in een oude... Een niet afgebouwde kerncentrale? Ja. Over een kerncentrale die nooit in gebruik is genomen. Misschien beter. Ja, dat is misschien inderdaad beter. Nou, er staan allemaal attracties. Is vanavond Halloween. Daar gaan jullie een losse video van zien. Dat is niet deze video. En we gaan nu het attractiepark doen, zeg maar. Wat wou ik daar nog meer over zeggen? Oh ja, dat wou ik nog even leuk zeggen. All in, hè? All in. All in, hè? Wat wil dat zeggen, Dustin? Wat wil dat zeggen? All in. Vreten, zuipen, voor je vaderland, zeg maar. Ja. IJsjes eten. Wij gaan laten zien dat we Hollanders zijn. Alles gratis. Ja, dus lekker softijs. Ah, ja. Ja, lekker softijs. Nou, in deze video ga ik je veel laten zien van het park dus. En de kop, nou ja, die staat waarschijnlijk al online. Over de Halloween. De Horror Nights. De Horror Nights. Zoals ze hier eten. Oh ja, dat komt dus binnenkort ook nog. Of tenminste, staat misschien al online. Maar dit is dus het attractiepark. We nemen je mee. Wij kiezen vandaag een beetje de attracties uit die voor ons een beetje de moeite waard zijn. Ja, er staan hier heel veel kinderattracties en die slaan wij dus ja, over. Maar ze hebben hier dus, net als in Slagharen, een Huskondor. Ja, dat is wel leuk. En die heet Atlantis volgens mij, als ik het goed heb. En het is dus een Hus-attractie, een Huskondor. Ja, dat is wel leuk. Minder ritten als in Slagharen, maar wel leuk voor jou mensen. Nou ja, en zo ziet dat er dus on-ride uit met Tony daar aan de andere kant. Kijk eens eventjes. En we draaien lekker in het rond, mensen. Op meter of, wat zou het wezen? 25, 30 denk ik. En vroeger race het natuurlijk allemaal op de kermis. Hè. We hebben in Nederland ook eentje op de reis gehad. Maar dat is allemaal verleden tijd omdat het te veel opbouwwerk is. Maar hier in dit soort parkjes kan het toch allemaal heel mooi mee. Nou, dat was toch een leuk begin van de dag, Tony. Zeker. Ouderwetse combo, Hust, power, hè? Ja, ja. Nou ja, power hebben we niet gevoeld, maar wel een lange rit voor een pretpark. Ja, absoluut. Ja. Lekker te uitzicht genoten. Zeker, zeker. Ja, ja, ja. Heb jij deze nog meegemaakt op de kermis, Tony? Ja. Gedaan ook ooit? Ja, in Tilburg op de Heuvel. Het reizen toen harder als, veel harder als in een pretpark? Ja, absoluut. En vooral bovenin, dan even een rustmomentje en dan knallen bovenin. Kijk. Dat is mooi, want wij kennen deze attractie natuurlijk net als zo'n trojka ook in de Slagharen en in Drievliet. Die kennen wij natuurlijk alleen maar van de pretparken, maar jij bent nog echt van de generatie kermis. Ja. Ja, en wij zijn dan heel vaak benieuwd van hoe was dat dan op de kermis. Trojka, oftewel de blitzer van Odelman, die heb ik nooit gedaan op de kermis, dus daar kan ik niet over oordelen. Maar die Condor was echt goed op de kermis. Ja. Kijk, mooi. Lekker baby. Wat vond je daarvan, Dutty? Oh ja, een Condor, hè. Maar de rit kan wel beter. Maar ja. Wel natuurlijk. Oh. Kijk eens, hier begint het al, mensen. Ik word hier vandaag aan de ketting gelegd, mensen. Ik wil gewoon. Ja, dat heb je ook wel eens, dat er iets aan de ketting wordt gelegd. Ja, vandaag wordt de pet aan de ketting gelegd. Goed, het is overdag al een beetje kinder-Halloween, hè? Ja, kinder-Halloween. Ja, nou, ze zien mij dus ook als kind. Dat voelt wel goed als ze mij nog als kind zien. Ja, ja. Wij halen met leeftijd wel omhoog. Ja. Ja, ik hou wel meer omhoog, maar goed, ook de leeftijd inderdaad. Goed, we gaan even verder. Oh, ik zie daar een Jumbo-molen, Tony. Zullen we naar de Jumbo-molen gaan? Nee, ja, doe maar. Kijk even de video van Hellendoorn, dat wordt spectaculair, mensen. Nou, beste mensen, de heren zitten in een mooie zweefmolen. Dus dan keer de kant met de zon. Wel een vlieger. Het is een mooi ding, zit goed in de verlichting. De helft werkt wel niet, maar ja. Het is echt een zierige molen. Het is eigenlijk niet helemaal op beeld, maar... Ik doe mijn best, daar zijn ze. Zie je mooie decoraties zitten. Dat inzien erop, ja. Mooie paintings.
is wel een kort ritje, moet ik zeggen. Ik heb natuurlijk net de Wellenvlucht gedaan van het park en ik moet je zeggen, het valt mij niks tegen hier in Kalkar-Woenderland. Ik vind het park best wel netjes eruit zien. Het is natuurlijk geen topkwaliteit, maar het is netjes. En mag ik gelijk even complimenten geven aan de medewerkers hier. Dus het was goed, hè? Ja. Want normaal gesproken zijn ze altijd bij pretparken enorm van beugels controleren. Ja, en daardoor duurt het heel lang of er een rit opgestart is. Hier de medewerker keek naar ons, keek of het gewoon het riempje goed zat. Hij is niet eens in de buurt geweest en hup, draaien. Ja, misschien ook dat het een stuk rustiger is nou, dat we heel sneller overzicht hebben. Dat zou ook kunnen, ja. Ja. We gaan nu even naar boven. We hebben hier een platform, als goed staan er nog een paar attracties. Daar staat onder andere een disco. Ik ga even kijken hoe dat daar allemaal erbij hangt, zeg maar. D-I-S-C-O. Het enige wat nog ontbreekt zijn de lampen, mensen. Nou, ik ga even zeer interessante beelden tonen. Dit is namelijk, wij lopen nu een trap op. Ja, om naar boven te kunnen gaan natuurlijk. Heb je een lift? Wij zien dan daar aan de andere kant zien we dus die kerncentrale. Die ziet er verlaten natuurlijk uit. En we zien daar de mega slide van Vonk. Die zien wij hier gewoon staan. Oh ja, dat stikt daar van de duiven. Roekoe! Kijk of ze naar me toe komen. Roekoe! Nee, ze komen niet naar me toe. Nee. Nou, daar zien we dus nog de Wellenvlucht. Waar we net in zijn geweest. En dan gaan we dus hier naar boven. Als je niet zo goed bij de conditie bent, wat Tony dus is, dan is dit een zware opgave om hier naar boven te lopen. Hebben ze geen bejaardenlift? Ja, die is er wel. Oh, waarom alleen wij. Niet? Nee, ja, wij dachten we moeten de McDonald's er even aflopen die we op de hele weg gedaan hebben, Tony. En bovenop aangekomen zien we Dustin voor het beeld lopen en we zien daar een reusratje. Dat is wel heel tactisch natuurlijk, dat ze die bovenop gezet hebben. We zien daar de disco. Die willen we dus even gaan doen. En dat tegenover, ja, over concurrentie gesproken. Ja, tenminste, in een pretpark is het in principe geen concurrentie. Maar hè, als het op een kermis zo staat, is dat een concurrentiefeestje. De Rocking Tuck, mensen. Voor de kleinere. Dus je hebt eerst hier de volwassene variant. Puber variant. En dan heb je daar de kindervariant. Voor Dustin. Ik heb gigantisch gelachen met Tony in de disco. Dat is toch mooi, mensen. Hij ging lekker door, mensen. Hij is een slagje kleiner dan die van Hellendoorn. Dat viel mij op. Ja, ja, ja. Maar ik zeg wel eens vaker, hoe kleiner, hoe heftiger. En dat was hij wel. En voor jou was het iets te veel. Je houdt niet van schommels. Nee, dat is... Nee. Nee, dat kan je wel eens hebben. Dat is ook een van de eerste attracties waar je misselijk in wordt, hoor, moet je zeggen. Dat je heel veel mensen kotsen. Het is ook een hele andere dimensie. Hij staat bovenop een dak. En je draait op een gegeven moment echt zo, dat je echt zoiets hebt van, oh, dat je echt helemaal je dingen, je intuïtie kwijt bent. Ja, ja. Oriëntatie. Ja, klopt. Dan heb ik zoiets van, oh nee, laat maar even. Ik sla u over, maar ja, ik zat erin, dus ik kon niet overslaan. Ja, ik kon niet meer overslaan, je kon er niet meer uit. Dus ik deed mijn ogen maar dicht en dan, alles voor de vaderland. Goed, zometeen gaan we nog meer doen. Want we zien hier, heb je het uitzicht over, wat is dit, de Rijn of is het niet de Rijn? Dus de Rijn. Dus als je hier nou verder vaart, dan kom je op een gegeven moment bij Düsseldorf uit, bij de grote Rijnkermis, als die hier staat. En daar zien we familie De Weijer staan met de ballonvoyage. Koekoek. Oh ja, Scarrett. Nou, daar gaan we zo meteen even naartoe. Overigens, dit reuzenrad ziet er ook best wel mooi uit. Met name die gondels ziet er toch wel leuk uit, hoor. Ja, ik vind het wel wat. Ik vind hem eigenlijk net een slagje te klein, dat wel. Maar dat ben ik persoonlijk. Ik hou er nogal van groot, zou ik maar zeggen. Maar dat zeggen de dames ook wel eens. Ik hou van groot. Nou, mensen, ondertussen zitten wij lekker. Ja, waar zitten we eigenlijk? In een kerncentrale land. Op de glijbaan. Bij de megaslide van Vonk. Chernobyl 2.0. Hoe? Superroots? Kerny Superroots, mensen. Ja. Nou, deze attractie die draait op zichzelf. En we gaan even naar beneden. Maar ik denk dat ik mijn camera zo kan houden. Want ja, ik denk toch niet dat ik ga winnen. Dus let's go, daar gaan we, hoor. Oh, ik kom helemaal niet. Oh, daar gaan we, hoor. Oh ja hoor. Oh nee. Ik heb weer de slechtste. Kijk, we zijn al lang beneden. Oh! Spektakel. Ik heb altijd pech met die glijbanen. Altijd op een of andere manier kom ik of niet op tijd op gang. Of ik kom helemaal niet op gang. Het is één grote verschrikking. Ken dat liedje nog uit de jaren 90, Tony? Uit de jaren 90? Welk liedje? Nee. Busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo. Dit is niet de metadonbus, dit is de brandweer. Dat is toch wel anders. Oh, dat is weer wel. Ja, of niet, want je kan hier ook spuiten.
bij de brandweer. Tot zover mensen. Terug naar de studio. Oh, die gaat hard. Mensen, we zitten in de Ponca Marina van de Efteling. Die hebben ze hier naartoe verplaatst. Is het niet lekker? Daar zitten we. Met Tony achter ons. Oh, ik kan bijna, ik kan bijna die camera niet vasthouden. Ik wil Tony in beeld hebben, maar ik zie het niet eens. Het is... Oh, we gaan hier op en neer als een gek. Hij gaat echt hard. Mensen. Is het echt niet... Hij zit echt goed! Ik kan weer terug! Oh, dat was beter! Jezus Christus, dat is type stink! Type stink! Man, mijn rug, jongen, dat is niet normaal! Ja, dat is wel iets beter! Ik kom niet meer bij! Wat een verschrikkelijk ding! Ik heb nog nooit in een attractie gezeten in een pretpark die zo hard ging. Oeh! Dat is normaal hoor. Oh, kijk eens. Ja, die gaat harder dan de Ponca Marina mensen. Oh, zo. Oh, nou, ik hoop dat in ieder geval in mijn Marina wat zachter gaat. Nou, dit is een Ponca Hernia. Oh! Ja, dit gaat lekker hard, mensen. Dat heb je wel gezien. Ja, leuk mensen. Heerlijk. Tony was lekker, hè? Ja, heerlijk, baby. Ik hoor net dat hij heerlijk is. Ponca Marina vibes. Juist. Lekker. Nou, op naar de volgende attractie. Ik heb nog altijd in mijn leven wel eens een ballonvaart willen maken. Nou, dan gaan we dadelijk doen, Patrick. Ja, voor een koopje. Kosten nog moeite gespaard. En, nou, je ziet het al, we zitten in de ballon. Dus ik ga gewoon lekker romantisch een ballonvaart doen met opa Tony. En Dustin. Oh ja, dus er zit ook mensen in de city. Ja. Hey, wel gezekerd en wel, hè? Ja hoor, want veiligheid boven alles. Weet je ook wat dit voor een attractietype is toevallig? Ja, dat wou ik wel vragen aan jou. Ja, we hebben net nog gezegd buiten het beeld. Jij zei zandpullen of zo? Ja. Ja, en? Type? Ja, ballonnenmolen. Ja, kijk. Ja, je ziet het. Het zijn gewoon gekleurde ballen. Net als die van mij, ze zijn ook gewoon vol. Ik was dus dan even aan het testen, mensen, want misschien moet Dustin binnenkort wel de video's overnemen of zo. Dus ik was even aan het testen naar de kennis. Dus ja, ik dacht, dit doe ik alvast eventjes. Dus, maar bij deze ben je geslaagd. Ja, en daar staat teacups. Ja? Dat is een huisbreakdance. Ja, een huisbreakdance. Nou, dan gaan we. Hij heeft een center, net als een polyp. Dus als het goed is, gaan we zo meteen ook dansen. Of gaan we niet dansen? Ja, hij knikt het koppie. Oh, dat is hard volgens mij, hoor. Net als zeg maar een twister. Nou, hij gaat inderdaad hard houden. Dat ziet er goed uit, hè, de online beurt. Wij gaan ook thuis achteruit. Een rondje achteruit. We stappen niet uit. Want we gaan nog een lekker rondje achteruit. Dat zeker. Nou, dit voelt wel lekker, ouwe. Dit voelt lekker, hè? Lekker apparaatje, heerlijk lekker soepeltjes, niks mis mee. Ja, mensen opgelet. Ja, kwaliteitje wel hoor. Ik stond heel de shot nog ingezoomd. De shot staat nog ingezoomd. Dus iedereen is ingezoomd in beeld geweest. Ik vond het ook wel gek dat wij het samen zo heel moeilijk op beeld kwamen, Tony. Oh, dit is wel lekker. Maar je ziet er nou gewoon genieten, hè, die Tony. Lekker man, heerlijk. Oh nee, Tony. Ja, weet je Tony, Dustin? Nou, zo meteen weer mensen. Wij genieten nog even van deze ballonvaart. Doei! We gaan even de piratenboot in, maar ik neem hier niet mee onride deze keer. Dus ik laat even een shot van buiten zien. Het ziet er mooi uit. Het staat hier voor een plasje water. Mooie locatie, kijk maar eens eventjes. We hebben een fonteintje. Maar ook hier aan de kopkant. Kijk, de aankleding van het park is natuurlijk niet top, maar het is wel leuk, zeg maar. Ze hebben het allemaal wel gedaan. Het gaat zo meteen gebeuren, mensen. De Jumbo. En het bijzondere aan deze Jumbo, u ziet het al, de middenbouw gaat omhoog. Dus je kan en met je arm omhoog en je gaat met de molen zelf omhoog. Ik krijg hier achter me de vraag, is dit ook een zampala? Ik heb geen idee, mensen. Ja? Dat zou inderdaad kunnen, ja.
Ja. Ja. Ik hoop wel dat het betere kwaliteit is als in Hellendoorn. Ja, dat ging goed, hè, Tony? Ja, dan zitten we er weer zo lang in. Ja, of het ligt gewoon aan jou, dus dan gaat het weer gebeuren. Dat is het van, denk ik. Ik heb een goddelijk lichaam, dus... Dames, meld je aan. Nou, we gaan er zo meteen. We gaan eens even kijken of deze weer in, boven blijft hangen, net als in Hellendoorn. Nou mensen, daar gaan we, want je moet op het knopje drukken en dan gaat hij omhoog. Kijk, daar gaan we dan. Heel de attractie gaat ook wel omhoog nu. Maar we gaan zelf ook omhoog en ik denk als je hem loslaat, dat hij dan weer zakt en dat klopt ook. Leuk spul. Daar ben ik 100% zeker. Hou nou even je mond, ik ben al aan het filmen. Dat is ook een Jill. We zitten in de teacups. Woe! Tony, maak hem even. Een vers kopje thee. Kijk, dat is mooi gezongen als ik normaal zou doen. Dutty is aan het keihard aan het werken, kijk eens even. Ja. Ja, hij moet ook werken voor zijn centen, mensen. Godverdomme. Oh, we gaan echt hard. Woe! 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 Zie die angst in mijn ogen. Oh ja, zeker. Wat een... Oh, nou, ik geef wel mijn meedraaien, mensen, want oeh, dat gaat hard. Oh, is dit druk? Zoals ik eerder in de video al zei, ze hebben hier het all-in concept. Dus je kan eten, zeg maar, gratis. En drinken. Allemaal gratis. Dat hebben we net gedaan. Twee bakjes friet op. Dat zijn maar kleine bakjes, voor mensen die dat je denkt, nou, we hebben een bakje van een meter op hebben twee keer. Maar lekkere friet, met echt op de Duitse versie. I promise myself. Met van die paprika kruiden eroverheen. Ja, heerlijk. Ik heb eentje met curry en eentje met mayonaise genomen. Jullie mayonaise, hè? Mayonaise. Ja. Ik had ook curry. En we hebben bescheiden ijsjes genomen, toch Dutty? Ja, we willen zo uitgebreid. Ja. Je kan ook koffie tappen of limonade of thee, frisdrank, ja dat soort spul. Nu zijn we aangekomen bij de twee grootste attracties van het park. Die ga ik je niet on-ride laten zien. Maar we gaan er zo meteen wel het een en ander over vertellen. En wat zijn dat, Tony? Vertel eens eventjes leuk. Een lokvloem, oftewel een wildwaterbaantje. Ja, volgens mij worden er zeiken nat in. Ja, boomstammetjes, zoals de Belgen zouden zeggen. Ja, amaikes. Ja. En een powercoaster. Ja, een powercoaster, zoals bijvoorbeeld die van Drievliet, ik weet niet hoe die heet. Maar ook de Bob Express in Bob Jayland. En de Max en Morris in de Efteling. Ja, niet te vergeten natuurlijk, zeker. Ja, hebben ze dan allemaal gehad? Dat is een dubbele, maar... Of zijn er nog meer powercoasters? Oeh, nu zag ik zo 1, 2, 3. Plopsa, want anders wordt Kjell boos. Plopsa de Pan heeft er ook een. Toverland. Binnen in die loods, die trein. Oh ja. Nee, dat is geen powercoaster. Nee? Nee, dat is geen powercoaster. Oh, nee. Want een powercoaster wordt namelijk... Grand Canyon. Powercoaster. Ja, op de kermis. Op de kermis. Ja. Nou, dat gaan we dus hier even doen. Zometeen hoor je onze mening erover. Maar ik denk dat dat gemakshalve wel even leuk gaat worden. Zometeen dus meer. Hoi mensen, wij zitten in de lokvloem van het park. En dat is wel wat, want die zeiknat, ik weet niet eens waar die gebouwd is, maar we hebben gezien dat die zeiknat is. Ik zit gelukkig achterin, Tony zit gelukkig voorin. We gaan beginnen mensen. Oh. Oh, we komen bijna niet boven. Net hebben we daar de powercoaster gedaan. Dat was ook leuk. Oh, daar gaan we hoor! Nee! Oh, dit! Godverdomme! Godverdomme, jullie! Ik zak eruit, hoor! Je krijgt dadelijk nog eens een lach of zo. Oh, nee. Ik ga naar huis hoor. Oh, ik ga af, man. Ja, hier, moet je kijken. Oh man. Die randen mensen, die zijn hier fucking hoog. Waardoor er een vlotgolf in die boot komt. Dat is niet normaal. Nu wil ik ook niet vervelend doen, maar dit is nog maar de kleine val. Daar hebben we de grote val. Ja. Ik zit in ballen. Mijn tas is zeiknat, ouwe. Ik ga hem even laten hangen, die tas, want die mag niet te nat worden. Nou, we gaan weer naar boven, mensen.
En ja, ik lach nog wel, maar eigenlijk is er niks te lachen aan. Daar gaan we! Oeh. Op naar de ondergrond, mensen. Ik wil heel hard met mijn broek, ja. Hij is ook gewoon gestopt met opnemen toen ik naar beneden ging, mensen, maar er kwam een golf in dat water terecht. Je meent het. In die boot, dat is het niet normaal. Nog een rondje, ja, nog ja, maar een rondje. Je kent alleen. Ja, man. Zo meteen de beelden, of Tony Droog of dat is, mensen. Oh, mensen. Hallo. Wij zeiden, we gaan er gewoon even één keertje doen, Tony. Dat was een goed idee, toch? Top idee. Eén keertje kon wel, toch? Zeikend nat. Geen stukje droge huid meer aan mijn broek. Nee, stukje bedroge broek aan mijn huid. Zo moet ik het zeggen. Jongen. Wat fucked up nou. Kijk dat brilletje, mensen. Even dat. Ja, ik heb... Kijk eens. Hier, kijk eens. Spetters. Ja, even... Kijk eens naar die broek. Ik kan uitwringen. Ik moet nog even strak een paar shirts. Zie je, mijn broek is ook nat, mensen. Zeiknat. Dus ja, het is niet alleen de voorste, maar het is ook de achterste. Hier, kijk. Voetafdruk op de grond. Oh, zie. Ja, hij zit er wel, die voetafdruk. Schoon zei. Ja, dan is degene die het minst nat is Dustin. Ja, die zelfs op mijn achterwaarde. Godverdomme, mijn broek is zeik nat. Ja, die is ook nat. Hé, hey, moet je mijn reet voelen? Hier, man. Nou, heb je broek gesteken? Dankjewel, Tony. Dat is niet nodig. Nee, deze was, ik weet niet waar dat ding gebouwd is en wie dat ding gebouwd heeft, maar... Gigantisch. Wat is deze nat, mensen? Er kwam een vloedgolf die boot in, bij de kleine val. Nou, bij de grote val kwam er nog een grotere vloedgolf in. Ik wou bijna gaan zingen. Ik stap uit. Maar ja, dat mocht niet. Nee. Nou, je had gemogen, maar had je terug moeten zwemmen naar het station. Ja, dat was net zo nat geweest als nou. Ik wou bijna gaan zingen. Tsunami. Ja. Het is echt actieve nat. Dus echt voor de dag is het wel een leuk dingetje. Ja. Als het warm is, helemaal niks verkeers mee. Maar we hebben wel gelachen. We hebben gelukkig de beelden nog. Ja, we hebben gelukkig de beelden nog. Alhoewel, hij ging gewoon uit bij de hoge val. Dus die hoge val heb ik gemist. Maar de kleine val hebben we. Ja. Ik laat je de grote val even zien. Is er geen mensen? Maar moet je even kijken, mensen. Kijk eens even. Het is niet normaal. Kijk wat een water die schept. Het is niet normaal. Ik voel hem gewoon weer. Ik zit er niet eens in. Ja. Ik heb precies die powerfoos langs. Die rails zie je helemaal druipen. Ja, hij raakt de rails, hè? Ja, ik heb zelf geen druipen, maar die rails druipen wel. Kijk hoe tief is dat op dingen. Dat is niet normaal. Dat is niet normaal. Daarom zijn er ook geen mensen die er nu in gaan, want iedereen denkt, what the fuck, wat is dat ding nat? Oh ja, ik zal het even laten zien. Ja, hij komt dus ook meteen, komt er weer een nieuw bootje. Ja, en dat hadden wij dus. Wij zaten in die powercoaster en toen kwam hij langs en toen kwam er precies zo'n ding. Ja, Tony was bijna nat. Nou ja, daarna was het ook nat. Ja, daar komt ie. We zijn nog, ik ga niet mee. Ga maar mee, gezellig. Ja, oh dat is helemaal daar. Daar was dat. Ja, mensen, dat was hem. Kern was een Wonderland. Ja, je zal het wel begrijpen. Het gaat overal allemaal over een kerncentrale. We staan nu in de koelreactor. En in die koelreactor is iets bijzonders te zien. Het is namelijk... een Starflyer die hier staat. En als je dan bovenin bent, dan kom je net boven de koeltoren uit. En dan zie je in één keer hoe hoog je zit. Maar dit ziet er toch echt heel, heel, heel vet uit, mensen. En het galmt ook allemaal. Alles wat ik zeg, dat wordt 6 keer rondgedraaid hier. Dit ziet er echt heel ziek uit, hoor. Moet je een keertje filmen eigenlijk, hè? Woehoe! Dus even... Tsunami! Rook! Ja, je hoort hem gewoon wat omgaan, mensen. Dat geluid gaat hier allemaal rond, omdat het hier een rond iets is. En die beton neemt dat geluid dus mee. Overigens, wel leuk aan deze Starflyer is dat daar in het midden, daar zitten nog gondels waar je dus kan zitten. Ja, dus je zit dan lekker in die gondel en dan ga je ook ronddraaien. Ik ga het allemaal een keer proberen. We gaan zo meteen meer zien. Nee. Hey. Dan neem je even een stukje Starflyer mee. In de midden kan je dus zitten en aan de buitenkant zijn er stoeltjes waar je kan zitten. Eén persoonstoeltje, waardoor die door de wind sneller kunnen draaien. Maar dit ziet er toch grandioos uit, mensen. Kijk eens, in een
de koeltoren en dan gaat naar boven. Dan kom je zo meteen net boven die rand uit. Het is echt, dat je dit verzint, is grandioos. Kijk eens hoe fantastisch dit eruit ziet, mensen. Fantastisch. Je komt dan met je gondeltje waar je zweeft net boven de rand uit. En als je zit in de midden, kom je een metertje of 8, denk ik, of misschien een metertje of 10 hoger uit. Ja, dat is ook echt gewoon grandioos verzonnen. Wij zaten dus net nog een keertje in de Starflyer. En ik zat me daar af te vragen hoe dat hier zit met de turf. Want... leuk. Goed? Ja, leuk. Want hij komt natuurlijk boven die rand uit. En je hebt hier heel veel te maken met verschillende windrichtingen. Doordat het een tunnel is en zo. En bepaalde zweefmomenten, bijvoorbeeld van Plopsa de pannen. Die mag bij bepaalde winden niet draaien, omdat dat van de zee afkomt. Maar hoe zit dat dan hier? Want hier heb je hele onvoorspelbare windrichtingen en zo. Ja, en snelheden. Het topje zit boven de toren uit natuurlijk. Hij trekt, zeg maar. Het is een trekwind. Dus daarboven, als hij waarschijnlijk boven een bepaalde windsnelheid daarboven meet, dat hij dan beneden niet gaat. Denk ik. Ja. Maar dan kunnen we dat even navragen. Ja? Oh, ga jij je beste Duits even navragen? Ik wil dat best proberen. Maar ja, goed, het is een medewerker. Zou die dat nou precies weten? Dat weet ik ook niet. Maar ik zat me dat ineens af te wachten toen ik erin zat. Ik zat op het dus. Ik voelde... Wij zaten in het midden, zeg maar. Ja, in de freefall. Ja, in de freefall. Die niet freefall. Die niet freefall. Hé, hey, Tommy. Tommy is er ook. En Kelvin ook, hoor ik. Kelvin ook, ja. Dus ik zat me af te vragen hoe dat dan zit, want ik voelde al die wind tegen me aan. Ik dacht, ja, dat zijn allemaal van die trekwinden die onvoorspelbaar zijn. Ja, dat is niet heel erg. Of was van trekwinden. Ja, die zijn ook onvoorspelbaar. En die stinken. Dat komen we lekker horen. Ja. Zullen we een lekker ijs aan hier zo? Zo, die hebben wel ingangkaartjes. Ja, die lopen bijna door de type man. Goed mensen, laten we even serieus zijn, want dus die ziet weer van alles. We hebben net het attractiegedeelte van Kalkar dingen gehad, Wonderland. Wat vonden we ervan, jongens? Op zich, qua parkje was best leuk, netjes. Goed verzorgd. Ja. Hier en daar best vriendelijk personeel ook. Erg vriendelijk personeel soms. Leuk personeel bij de T-Cups mensen, heerlijk. Ja, leuk, ja. Bij de Wilvaterbaan zat er wel een zagrijnige man, maar ja goed. Ja, ik zou het ook zagrijnig voor worden als iedereen zo kletsnat eruit komt. Ja. Inderdaad. Ja. Ja, ik ben nou een klein beetje droog. Ja, ik ook. Alleen mijn telefoon nog niet. Die zijn nog steeds USB-poort nog nat. Ja, shit happens, maar dat komt ook goed. Ja, ja zeker. Ja, ik vond het ook een leuk park inderdaad. Dat All You Can Eat vond ik fantastisch. Ja, hè? Was leuk. Ja. Heb jij daar gebruik van gemaakt? Dus dan mag ik even dat leuk vragen. Ik heb een beetje gebruik van gemaakt. Ja. Ben je niet gewoon ijskoud? Ja, ik heb genoeg ijs op ieder geval. Ja. Kijk, 1, 2... Voor mij een stuk of 6, 7? Voor mij 7 ijsjes, ja. Ja, we hebben natuurlijk ook... Schijten vanaf in de auto. Nou, niet in de auto, maar naar elkaar lopen. We hebben natuurlijk ook Halloween Kids meegemaakt. Een klein beetje, niet helemaal, maar leuk, maar niet speciaal. Hè? Die zie je in het begin in de vlog, hè? Die enkele scherrichter die er rondliep. Ja, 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 maar goed, pompoenen konden ze uitsnijden. Dat was een heel leuk concept. Het was wel leuk, maar ja. Het was niet overweldigend, geen Walibi-praktijk. Nee, maar ja, ja. Als je het niveau van wat er loopt aan kinderen, is het allemaal, wat zullen we zeggen, qua leeftijd tussen de 5 en de 10 gemiddeld. Ja, ja. En een bepaalde doelgroep, hè. In de doelgroep scoren ze echt goed. Ja. En dat is zelden met de attracties eigenlijk, dat wilde ik ook nog zeggen. Er staan een paar uitschietertjes. Ja, maar ze zitten... Oudere jongeren. Ja, ze zitten in een bepaalde doelgroep. En in die doelgroep denk ik dat ze een heel leuk assortiment aan attracties bieden. Ja. Herhaling vatbaar, Kalkar Wonderland. Over een paar jaar misschien. Het park op zich denk ik niet, maar ja. Met Halloween wel. Met Halloween inderdaad wel, maar ja goed. Een dagje leuker te doen. Ja, dan wel. Ja, nou goed, wij gaan nog een video vanavond opnemen over de Halloween. Die heb je misschien al gezien. Of die ga je binnenkort nog zien. Dat kan allemaal, ik weet nog niet in welke volgorde.
Zo, gezondheid, zou ik maar zeggen. Ik zei net dat ijs de wacht zat. Ja, dat ijsje kwam weer toch naar boven. Dus ik die geen kopjes geven. Ja. Nou, mensen, tot de volgende video. Doei. Dag, hey.